Het evangelie van Jezus Christus, zoals Lukas dat beschreven had. Haadstik 13. Om diezelfde tijd wienen der gon die het hem vertelden van de Galileërs, die Pilatus deerslaan litten hier. Haar bloed wie troch dat van haar offervee hinneroen. Harren joeg Jezus te beskier, menen jemme dat die Galileërs slimmer sûnders west hebben als alle oorden, omdat harren dit oorkomen is? Uit nog één net, zeg ik jemme. Maar als jemme jem zelfs net veroorje, zullen jem alle keer krekt sa omkomen. Of denken jemme dat die 18 man die onder de toer in Siloam te lane kwamen en verongelukken, meer schuldig wienen als alle orenmeesken die in Jeruzalem wenjen? Nee, zeg ik jemme, maar als jemme jem zelfs net veroorje, zullen jem alle keer krekt sa omkomen. Hij vertelde haar deze gelikenis. Er weer een man die hier een figebeam in zijn vingers staan. Doet er kwam om der vieren aan te heljen, voen er gent. Hij zei doet in de hofker, "Sjoch, al 3 uur kom ik hier om vieren van die beam te heljen en ik vind gent. Hou hem maar om. Waarvoor zou er langer alle deugd uit de groen helje?" De hofker antwoordde, "Heer, laat hem dit hier nog staan, dan zal ik er eerst nog eens omheen graven en hem dongjaan. Als er dan vrucht jouwt, in wadder, maar zo net, hou hem dan maar om." Op sabbat joeg er eens onderjocht in een van de synagogen. Zijn eeg voel op een vrouw die al 18 uur door een geest knoeid waard. Ze wie slim roengeer en kon heel en al net meer rechtop staan. Doet Jezus haar zeg, spreek er haar aan en zei, "Vrouw, jou bent verlost van jouw kwaal." Hij lei haar de handen op en mij eens stier ze recht doorheen en prieze God. De beheerder van de synagoge wie er min over te spreken dat Jezus op sabbat een holp. Hij uitere dat meest in het volk te zeggen, 6 dagen binnen erom te arbeiden. Kom dan om holpen te worden, maar net op een sabbatdag. Jezus joeg hem te houden, "Kom met je speelders, meid je hem alle keer op sabbat jem okse of ezel net los van de krabbe en neem je hem dan net mee om hem drinken te laten? En mocht dan deze vrouw, een dochter van Abraham, die de Satan 18 lange jaren beboen had, Jood op sabbat net losmaken worden van die baan?" Doet dat zij wienen al zijn tegenstanders beskammen. Al het volk wie blied met de wonders die er alle jaren die. Verder zei er, "Waar liek het Gods rijk op en waar moet ik het mij vergelijken? Het is krekt als mij een mostersiedsje dat iemand in zijn tuin zet. Het waakst op, wordt een beam en de vogels nestelen in zijn toeken." Een andere keer zei er, "Waar moet ik Gods rijk mij vergelijken? Het is krekt als mij soerdaai dat een vrouw in 3 meter mol verarbeidet en alles zwaar is." Op weg naar Jeruzalem tegen trok steden en dwarpen en joeg der onderjocht. Doe vregen emmen hem, "Heer, zal er maar een liedstal redden worden?" Zijn antwoord weer, "Doch alle war om troch de smelle doar te komen, want dit zeg ik jemme, een bulte zullen beziekje om daar terug te komen, maar het zal haar net slagje. Als de heer van het huis 1 keer overeind komen is en de door op slot dien had, en jemme beginnen dan boeten op het door te klopjen en te roepen, 'Mijn heer, let us daarin.' En hij zei, 'Ik weet net waar jemme wij komen.' Dan zullen jemme beginnen te roepen, 'Wij hebben maar jou eten en dronken.' En, 'Bij u in de stritten hebben jou steen te leren.' Maar nog eens zullen zeggen, 'Ik weet net waar jemme wij komen. Voort, uit mijn eigen, jem dogeneerten alle keren.' Er zal wat aangehoord en op het tosken knarst worden als jemme zeggen dat Abraham, Isaac, Jacob en alle profeten in Gods rijk binnen en jemme boeten keert. Ja, ze zullen komen van eerst en west, noord en zuid en ons kikken bij de feesttafel in Gods rijk. Sjoch, er binnen nijkomers die het eerst en varlijken die het laatst wezen zullen." Doe wie het ik, dat enkel de fariseërs bij hem kwamen en zeiden, "Sjoch dat jou je wij komen,
want Herodes wil jou vermoorden. Maar hij zei tjen Herren, sis maar tjen die fox, dat ik jood en moon nog duivels uitban en zie ik een beter meidje, maar dat ore moon van mij de eind komt. In elk geval moet ik jood en moon en de dijs erop nog terugreizen, want het jouwt vanzelfs geen pas dat een profeet boeten Jeruzalem omkomt. Jeruzalem, Jeruzalem, dat de profeten vermoordet en de mannen stenigt die naar die tastuurt binnen. Hoe vaak heb ik die ben het bien waar brengen wollen, lik als een klok hen haar pieken onder de wjukken neemt. Maar jemme hebben net wollen. Sjoch, jem huis wordt on jem zelfs oorlitten. Ik zeg jemme, mij zullen jem net meer sjen, want jemme zisse, heeg te prijzen is hij die komt in de naam van de Heer. Haadstik 14. Doet er op sabbat bij een van de voormannen van de Farizeeërs te eten kwam, hadden ze hem scherp in het oog. Zomaar stierde er een man voor hem die het wettersucht hier. Jezus spreekt de wetgeleerden en de Farizeeërs aan en zei, mijmen op sabbat meesken beter meidje of net? Ze zijn geen stom wut. Doe leier hem de haan op, maak je hem beter en liet hem voortgaan. En hij zei tjen Herren, als een zoon of een okse van een van jemme in een dobber reket, waarvan jemme helpt hem er dan net op slag uit, al is het ek sabbat. Daar konden ze niet op waarom sissen. Doet er merk hoe de lui die het uitnoegen wien de voornaamste plakken uitzochten, hadden er Herren deze gelikenis voor. Hij zei, als jou toch een op een bruiloft noegen binnen, gaan dan net vlak vooraan zitten. Het zou wezen kennen dat een die voornamer is als jou uitnoegen weer, en dat de man die jou en hem uitnoegen had, bij jou komt en zegt, jou hem dat plak. Dan zullen jou beskammen heel en al achteraan zitten moeten. Nee, als jou uitnoegen binnen, gaan dan achteraan zitten, dat de man die jou noegen had, zijn jou zeggen kan, vreun, kom heger op. Daar zullen jou ere mij winnen bij alle andere gasten. Want elk die hemzelf verheget, zal verlegen, en die hemzelf verleget, zal verhegen worden. Tjen de man die hem uitnoegen hier, zei er, als jou midjes of jongens leurt te gast vregen, noeg je dan net jouw vrienden, broeren, familie en rieke boerlje. Die zullen jou waarom noeg je kennen, en het zal maar jou likmeidje. Nee, als jou leurt te gast vregen, noeg je dan de eermen, brekkelijken, kreupelen en blinden. Dan zullen jou gelukkig wezen, want die kennen het net maar jou likmeidje. Het leen zullen jou krijgen als de goeden uit de deur verriezen. Doet een van de oren gasten dat jede zeiertje hem, gelukkig die in Gods rijk eten zal. Maar Jezus zei tjen hem, de weer is een man die een grut gastmiel joeg. Hij hier gans meesken uitnoegen en stuurde doet de tiert weer voor het meel zijn feind erop uit om de gasten te zeggen, kom, alles tiert rij. Doe hier elke neer een verlegje. De eerste liet zeggen, ik heb een stuk laan kocht, ik moet er vervorst hin te zien, dat ik vreeg jou, neem het me net kweer aan. Een oornien zei, ik heb 5 span oksen kocht, ik zou de krekt hin om ze te proberen, dat ik vreeg jou, neem het me net kweer aan. Waar een oornien zei, ik ben krekt trouwd, daarom kan ik nou net komen. Doet de feind thuis kwam, bracht er dat alle jaar aan zijn heer oer. Die waard poer lulk en zei tegen zijn feind, ren gauw de stad in, terug stritten en stegen en breng de eermen, brekkelijken, blinden en kreupelen hier bijenwar. Heer, zei de feind, wat jou me jitten hebben is dien en nog is er plak oer. Doe, zei de heer tegen hem, ren wegen en binnenpaden los en dwing harren om erin te komen, want mijn hoe is mat vol. Dit zeg ik je me, geen een van dit eerst nog geween, zal mijn gastmeel pruwen. Doet er weer eens een grutte kloft mij hem oproen, keerde hem om en zei tjen harren, als een bij mij komen wil, maar hij stelt me net boppen zijn heit en mem, boppen vrouw en ben, broeren en zusters, ja net boppen het eigen lippen, dan kan er mijn leerling net wezen.
wat zijn kruis net draagt en net achter mij aankomt, kan mijn leerling net wezen. Want als men een toer bouwen wil, waarvan je zet hem daar dan net eerst daar om de kosten te berekenen. Dan kan er zijn of er de middels wel had om de eind te helpen. Het mij hem dus net overkomen dat er na het lezen van de fundamenten het werk net dien meidje kan en dat alle lui die tot zorgen de gek mij hem hebben en zeggen, die man is al mijn bouwen uiteenzet, maar hij koe de eind net helpen. Of wat koning die erop uit wil om tegen een oren koning slag te leveren, zet hem er eerst net aan en geen nij of er met 10.000 man, een die met 20.000 op hem aankomt, wel aanken. Kan dat net en dan stuurt er om als al gezanten naar de oren koning te, als die nog 4 jaar is en vraagt om vrede. Zo is het ek met jemme. Wat hem zelfs net losmaakt van alles wat er had, die kan mijn leerling net wezen. Zout is een goed ding, maar als zelfs het zout zijn zoutens kwijtrekken is, waar zal men het dan weer goed mee krijgen? Voor groen nog dongbult doogt het langer. Men smiet het wij. Wat eren had om te jaren, mat ze broeken. Haadstik 15. Vaak en tieren kwamen de tolgarders en oorenzonders bij hem om hem te jaren. De fariseërs en leraars zijn prottelig, dat hel het maar sonders aan en eet mij harren. Maar hij vertelde haar deze gelikenis, waarvan jemme die 100 schiep had en er een van kwijtrekt, liet net de oren 99 in de woestijn achter en ziek het net krekt zo lang om het verlenen schiep dat er het vindt. En als er het vindt, leidt er het blied over het schouder en als er thuis komt, roept er freunen en boorlje bienwar en zegt, wees blied met mij, want ik heb het schip dat ik kwijt weer waarom vond. Zo, zeg ik jemme, zal er meer blijdschap wezen in de hemel om één sûnder die hem bekeert, als om 99 beste mensen die geen bekering brekt binnen. Of wat vrouw die 10 drachmen had, zal net, als ze er een van kwijtrekt, de lampen opsteken, de vlier aanvijgen en alles aanziekje ons ze die drachmen vindt. En als ze die vindt, roept ze goedkunde en de boorvrouwje bienwar en zegt, wees blijd met mij, want ik heb de drachmen waarom vond, die ik kwijt weer. Zo, zeg ik jemme, zal er blijdschap wezen bij Gods engels om één sûnder die hem bekeert. Verder vertelde er weer een man die hier 2 zwannen. Nou zijn de jongste tjen zijn Heit, jou mijn part van het bezit. Doe verparte de Heit zijn eigendom onder harren. En het worden net lang meer, of de jongste pakte alles bijenwar en reisde naar een laan 4 van huis. Daar bracht er al zijn haven en houden er terug met een los leven. Doet er alles dat terugjagen hier, kwam er een slimme hongersnood in dat land en hij kreeg het tegen krap. Doe verhierde er hem bij een van de lui in die contrij. Die stuurde hem het veld in, om op de bergen te passen. Hij wou de magen wel vol tropje met de hullen die te bergen kregen, maar geen één joeg hem wat. Doe betocht er hem en zei bij hem zelfs, hoe volle van uw heidse arbeiders hebben net breed biedt soort, en ik vergeen je van de honger. Kom, ik ga naar uw heid en zestjen hem Heit, ik heb miswest voor God en voor Heit oer. Ik ben net meer würdig Heit zijn zoon neem te worden. Behandel je mij als een van Heit zijn arbeiders. Doe zette er de stap naar zijn Heit. De Heit zag hem al van 4 aankomen. Het begrutte hem zo dat hij vleeg hem te midden, voel hem om de hals en tute hem. De zoon zei tegen zijn Heit, ik heb miswest, voor God en voor Heit oer. Ik ben net meer würdig Heit zijn zoon neem te worden. De Heit likwijl zei tegen de feinten, breng gauw de beste kleen en doch hem die aan. Schouw hem een ring om een vinger en jou hem sandalen aan de voeten. Hel je het mestkeel, slacht je het en let us lekker eten en feest vieren, omdat deze jongen van mij deer wie en nou weer libben worden is.
verlen wie en nou weer foen is. Toen begonnen ze te feestvieren. De oudste zoon wie het laan in. Doet er weer op huis aangong en dichterbij kwam, jede er muziek en doensjen. Hier raap een van de feinten en vregen wat er te raden weer. Die zei, jouw broer is weer omkomen en je Heit had het mestkeelslachtje litten, omdat er hem zoen en wol weer omkriegen had. Doe waard de oudste zoon niedig en woer net in de huis. Zijn Heit ging naar buiten te, om hem erin te roepen. Maar hij zei in zijn Heit, sa volle jaren arbeids ik al voor jou, en nooit heb ik weigerd te dwaan wat jou me hieten. Maar nog nooit heb ik een bokje gekregen om mijn minmaten feest te vieren. Maar nou die zoon van jou weer omkomen is, die jouw bezitter mij gorkjen terugjagen had, nou liet jou voor hem het mestkeelslachtje. Maar de Heit zei, jongen, du bist altijd een bij mij, en al wat minus is dienes ek. We moesten wel feest vieren en blied wezen. Dien broer wie daar en is weer libben worden. Hij wie verlen en is weer romfoen. Haadstik 16. Ik vertelde er zijn leerlingen, de virus een riek man en die hier een rentmaster. Hem waard aanbracht en zijn rentmaster als zijn bezitter terugjagen. Doe liet er hem roepen en zei hem, wat jerk daar van jou? Doch verantwoording van jouw beheer, want je kan net langer rentmaster bij mij wezen. De rentmaster zei bij hemzelf, wat zal ik dwaan? Nood mijn heer mij het rentmasterskip aanneemt. Spitten is mij te mask, bitteljen skam ik mij voor. Ik weet al wat ik dwaan zal, dat ze mij in de huis nemen als ik dien kriegen heb. Hij roept de schuldners van zijn heer, een voor een bij hem, en zei tegen de eerste, hoeveel schuld hebben jou bij mijn heer? Die zei, 100 vet olie. Du zei het tegen hem, hier is jouw schuldbewijs, gaan zitten, en maak je er gauw 50 van. Een tweede een vrege er, hoeveel schuld hebben jou bij mijn heer? Die zei, 100 zak weet. Tegen hem zei er, hier, neem jouw schuldbewijs en schreeuw 80. De heer prieze de ondogense rentmaster, omdat ze snoor te werk gaan weer. Want de meesten van deze vrouw binnen, als het haar gelikenis aangeet, snoorder als die van het lucht. Ja, ik zeg je, broek het smargeld om vrienden te maken, dat ze je opnemen in de eeuwige tenten, als het je ontvalt. Wat betrouwbaar is in het liedse, is dat ik in het grutte. En wat ondogens is in het liedse, is dat ik in het grutte. Daarom, als de rijkdom van deze vrouw jem net eens toevertrouwd worden kunnen, waar zal je dan de ware rijkdom toevertrouwen? En als een oor zijn God jem net toevertrouwd worden kan, waar zal je hem dan je eigen jaan? Geen feind kan twee heren tjenje. Hij zal ommers of de ene net leien maaien, en van de oren houden, of de ene tagedien wezen, en de oren veracht je. God en jildje ken men net tegelijk. De Fariseërs die tiegen op het jild winnen, jedden dat alle jaren aan en hienen de gek met hem. Jezus zei ten harten, je moet doch jem voor het eeg van de meesten wakkere, eerlijk en oprecht voor. Maar God ken je hem hert, want wat de meesten tiegen heeg hebben, is God een aangries. On Johannes ta hienen jem alleenig de wet en de profeten, maar zo'n die tijd wordt het blied boodschap van Gods rijk verkondigen en elke een krenkt met alle geweld onderin. Maar eerder zullen hemel en aarde vergaan als dat één streekje van de wet vervalt. Elke een die zijn vrouw verstiet en met een oren trouwt, breekt de trouw. En wat een vrouw trouwt die troch haar man verstitten is een trouwbrekker. De virus een riek man die alle dagen porperen en linnense kleen aan heeft en der fleurig en royaal hinnelibben. Maar bij de poorten van zijn huis lei een arme man, Lazarus heet er. Die zit onder de zwalms en graag heet er eten willen van wat er bij de rieken van de tafel afvoel.
Er kwamen zelfs hoenen om zijn zwalms te beslikken. De arme man stoor en de engels droegen hem naar een plek dat er vlak naast Abraham kwam te zitten. De rijke stoor ek en kreeg zijn begrafenis. Maar in het derde rijk werd er slim tramtjere. En doet er de eigen opsloeg, zag er van vieren Abraham met Lazarus vlak naast hem. Loet raper, Heit Abraham, ha mijleien mij mee, en liet Lazarus het tipje van zijn vinger in water dippen en mij de tongen kwolje. Ik vergeen van de pine in deze lage. Maar Abraham antwoordde, betink, zoon, dat sto dien pad van het goede bij dien lippen al haan hast, en Lazarus het minne. Nou wordt hij hier treeste en do lijst pine. Dat komt bij, tussen us en jemme is een wierde spjolt makke. Dat dit jere wij naar jemme ta willen, kennen dat net eens, en oorsom lieke min. Du zei er, dan vreeg ik jou Heit, om hem naar uw oudershuis te sturen, want ik heb 5 broden, die mat er goed waskaagje, dat ja net liek als ik op dit plak van pine te lane komme. Maar Abraham zei, je hebben Mozes en de profeten, daar matten ze naar harkje. O nee, Heit Abraham, zei er, dat wordt niet. Maar als er een uit de deerwij bij harren komt, dan zullen ze veroorje. Maar Abraham zei, als ze net harkje naar Mozes en de profeten, dan zullen ze echt net om 6 jaar als er een uit de deer verreest.